Het werk van dokter Dick Saal gaat gewoon terug. Al kan hij het conflict met zijn ex-collega Pauline Kouwenhoven maar dreig uit de holle zetten. Ik vind het een zorgelijke situatie. Ja, het hoort niet, het is niet goed voor de patiënten. Wat hoort u van de patiënten? Onrust van hoe moet dat nou verder? Wat gebeurt er zometeen? Bij wie kan ik aankloppen als ik mijn been breek, bij wijze van spreken? In deze praktijk hebben Saal en de oorlogsdokter Kouwenhoven 2 jaar in harmonie gaan werken. In september kwam daar een aan omdat Kouwenhoven geen maatschap gaan woe. Van dat moment af is de spul tussen de 2 dokters. De eilanders hadden geen goed woord voor roer. Schouwen, jammer dat dit geboors. Ja, dit is heel nevenrust natuurlijk. Hè? Maar ja, het rond één keer zo. En je hebt een verschil van mening, ja. Om de stiepen van de eilandbewoners te krijgen, brachten beide dokters brieven bij alle huizen op Skierdel. En dat levert discussies op. Gewoon mensen vielen haar dwongen om een kaart te maken. Ik heb duidelijk een voorkeur van Pauline Kouwenhoven. Want? Ik wil graag modernere technieken als ik problemen heb. En net kom na je weekend maar weer eens waarom. Ik vind het jammer, maar als zij vinden dat ze daar meer aandacht, betere zorg, meer op hun gericht zijn, prima. Voor 2 dokterspraktijken is het eiland te lieds, zo zei de burgemeester. Hij zal nog eens met beide dokters om tafel om te bemiddelen, want deze strijd docht Skier geen goed. Je ziet een klein vuurtje en dat zou een veenbrand kunnen worden. Ja, we zijn daar huiverig voor. Skier is bekend als lieds en vredig. En dat bloed ik zo, als het aan dokter Saal leidt. Ik had hij zijn ex-collega Aarst zien komt. Dan zeg ik goedemorgen. Ja, dat is. Ik heb daar geen problemen mee wat betreft van ik rijd er omver of iets dergelijks. Nee, absoluut niet. Gewoon, ik hou de basis beleefdheden hou ik gewoon in stand. Maar een conflict hebben jullie wel, dat is duidelijk. Het is duidelijk, ja. En ik begrijp niet hoe het zo gekomen is.